Deze man heeft dikke willen dat ik hem film. Want ik vind het mooi om te zien wat hij doet. Een paraplu op een kop en een boel omploegie. Wat is bij en Thailand toch prachtig. Ik wil even met hem delen wat ik gewoon super leuk vind in Thailand. Ze ben je bezig om versiering op te hangen. En het is gewoon echt een mooie versiering. Ik ben al je lantaarns. Maar het mooie is, elke lantaarn is gewoon echt stik voor stik met de hand in elkaar geknutseld. Gewoon stukjes bamboe, in elkaar nieten, daar is stof om in het dienen. En papier op plakt met glitters, dinkjes en vormpjes uitknipt. En die beste jongen daar zit op Fransie van de Bregen. Het alweer in elkaar te knopen. Echt knutselwerk. En dat vind ik dus zo machtig mooi. Maar wat tijdritjes over deze stukjes. Hey, dat is Roy. Dit is hoe ze hier het gas menen. Ik moet even een heel mooi uitzicht met hem delen. Dit is toch machtig. Dit is bij de Chinese Village. Ik zit nog even aan de andere kant te zien, maar dit is toch mooi. Dit is toch machtig mooi. Xavier. Nou, er is een heel mooi hotelkamer, hebben we hier ontdekt. En een beetje hier, 2 mooie bedden. En dan heeft dus hier ik nog een bad. Dat is gewoon een jacuzzi hier, dat is toch machtig mooi. Maar even een liedje update. Ik ben lekker aan het filmen momenteel en ik ben hier nog met een fiets op de kap gooien. Dus mijn liefde kritiseer. Trouwens voor deze ben ik Tuppergoed. En ik ben lekker aan het chillen, mooi een muziekje op achtergrond. Dus gezellig. En degene die dit speelt, dat is een maat van mij. There he is. There he comes. Great anticipation. Woohoo! Yay! Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Thursday. Happy birthday to you. Oh, thank you, everyone. Thank you.
had before you got married. Yeah. Happy birthday, Jim! Happy birthday! Happy birthday to Are you gonna make a wish? Oh wow! Yeah, you can make. Your age didn't fit in this. Wish? Before you gotta eat some wax. What are you talking about? You just Roman numeral. That's all. So you're turning 60. Yeah, it's like 60 according to that. Yeah, make a wish. Yeah. No. Let's see. Okay. Oh, thank you. Oh, and you got my favorite cake too. Sweet. It's meant to be. You can eat those. Yeah, you gotta eat it. I don't think there was anything More here. mensen. Dit is jullie. So what was it? En dit is me. Favoriete tentie. Hier So what was it like? deze man maakt het altijd machtig mooi iets om te eten. Ja. Misschien keuken zien. Waarschijnlijk nog wel meer weten. To me, it feels like it's maybe at that perfect spot where there's enough like resources. Even naar het tankstation. Dit is mooi. Ze hebben een nieuwe brug gebouwd op mijn favoriete plekje. Ik hoor even van bamboe, dus ik ben benieuwd hoe lang deze het houdt. Maar ze bouwen ze elke keer weer een nieuwe. Dat hij mooi stroomt het door de rivier. En dan heb ik altijd weer een nieuwe bouw. Maar ik kan in ieder geval wel fijn naar de andere kant komen. Helaas is dat plak waar ik... dit ziet ik altijd voorheen en daar laai je lekker tussen de baren. Dat is nou privé. Hé, ze hebben wel weer dat. Dat vind ik leuk. Ze heb ik weer een nieuwe molen gebouwd. Leuk. Oh, je ziet of iets. Het verzameld. Alles wordt morgen gewoon doen. Dit is wel typisch. Ik zie ze daar niet eens een god graven. En er wordt gewoon eventjes een paal bij hem plaatst. Huppatee. En daar staat hij. Ben je meteen misschien jou erheen het teelt. Ja, ze kan het gewoon op mij in de achtertuin brengen. Het zo makkelijk is. We know, we understand. Mighty God, the living man. Some people sometimes can't walk the people out of time. Now you see the light. Stand up for your rights, that's right.